Hallo televisie, dag mevrouw. Jezus Christus. Dat is allemaal aan de licht. Dit. Ja, ja. Maar ik heb hier een paar matige doelmannen. Ik heb hier Tristan Peersman. En die, dat vond ik eigenlijk ook heel lelijke truitjes. En ook een heel lelijke speler. Jelle van Damme. Schitterend in al zijn lelijkheid. Pyjama. Oef. Dat vond ik ook niet mooi. Dat is inderdaad Jovanovic en Bocani met die gouden... Check deze. Gouden schoen, 2011. Fantastisch, dit. Wel geen mooi truitje, vind ik persoonlijk. Ook dat logo vond ik ook niet mooi. Dat is zo te groot, te lomp, hè. Nou, dat is zo, en dat is ook niet echt meer genaaid. Dat is zo alleen die patch. Ik vind het logo van Anderlecht moet geborduurd zijn op de truitjes. Dat mag niet. Fantastisch lelijke truitjes eigenlijk, hè. Pareltje, gifgroen, spuuglelijk shirt. Dit is de slechtste voetballer die ik ooit live op Anderlecht heb zien spelen. De heer Badji. Verschrikking. Dit waren trouwens ook spuuglelijke shirts. En de eerste, je hebt ook in pyjama's gedaan, zie ik hier. Dit is denk ik de lelijkste tenue die we ooit hebben gehad. En dit is echt een heel lelijk jaar. Enter Luc de Vroe. En ik ga hier een paar namen overlopen. Ivan Santini. Pieter Gerkens. Milic. Kums. Vreselijke speler. Wow. Dat is echt... Sven Kums, dat is zo de helaas uit der dingen zo. Kenny Saïef. Vreselijke speler. Echt vreselijk. Maar deze komt toch ook dicht in de buurt bij het slechtste dat ooit een onlegd truitje heeft gedragen. He? En hier is de trein der traagheid. De man die dingen zag die er niet waren. Petter Zoen. Ja. Jezus Christus, goed mee lachen met die mens. Elias Kobout. Ja. Dat was Luc de Vroe. Hè. Dit vond ik ook echt heel lelijk. Die bedrukking. Ja, wie bedenkt dat? Die nummers. Dat is echt zo precies. Dat snap ik niet. Oh, Trebelli, ik word er echt kwaad van als ik het nog maar zie. Zoen. En hier nog een vriend van de show. Wesley Hoed. Die pak je mee voor Dries. Allee, het is mooi. Dat is in orde.